Manager voetbalzaken, Hans Vonk, twee nieuwe spelers. Laten we eerst even beginnen met de onbekende nog van u, Younes Namli. Wat kun je over hem vertellen? Younes komt uit Denemarken, is van AB, is aanvallende middenvelder die ook voorin goed uit de voeten kan. En is denk ik een aanvulling die we nodig hebben om ons team te versterken. Ja. En dan Tern, die natuurlijk al wat langer bekend, je hebt hem hier presenteert. Waarom Tern? Ja, Simon die volgen we al heel lang. Liep uit zijn contract bij Malmö en is een speler die past ook bij ons, is betaalbaar. Dat is ook belangrijk in deze tijden. En ook in het middenveld vinden wij had wat versterking nodig, vandaar zijn komst. Ja, ben dat dan twee spelers die wij van nou wel een transferbedrag van betaling moesten? Voor Younes wel. Simon is transfervrij, maar daar heb je altijd wel een opleidingsvergoeding te betalen. Ja. Binnen beide spelers die voor in aanmerking komen van een basisplak. Ik weet dat de trainer bepaald had, maar toch zit Kinnat. Nou, dat laten we dus graag aan de trainer over. De trainer weet het. Younes Namli is hier geweest al. Die heeft al een week meegetraind, dus die is goed bekend bij onze trainers. Die hebben ook zijn niveau kunnen inschatten. En wat de heren gaan brengen straks, dat laat ik aan hunzelf over en aan de trainers. Nou komt Namli, betekent het dan dat Ahmedi dat hij net komt? Dat klopt, ja. Wij hadden met hem een akkoord en de club wist ook waaronder de voorwaarden waarop hij hierheen zou kunnen komen. Nou, daar werd op het laatste moment wel wat aan gedraaid. Nou, dat wilden we niet, dus hebben we gezegd van dat gaat niet door. Nee, wat aan gedraaid, wat gebeurt er dan? Als Zwolle dan meer yield, dan komt het eigenlijk een beetje op del. Ongeveer, ja. De voorwaarden waren wat anders dan we in eerste instantie hadden afgesproken. Dan is het zelfs iedereen benijd, want ja, die transferperiode die rint nog gewoon het eind van januari. Ben je hem klaar of zit je van nou, we zijn nog wel echt actief? Nou, we kijken nog weer naar meer versterking voor het elftal. En als zich iets aandient waar iedereen achter staat, dan zullen we dat zeker doen. Ja, is er wat financiële rondom nog wel wat te dwan of maar het was vooral bescherming in transfervrije spelers? Nou, we moeten zuinig kijken. We zijn zuinig en we kijken goed naar wat op ons pad komt. We hebben uiteraard wel wat ideeën. En goed, we hebben nu nog een maand om dat voor elkaar te krijgen. En laten we kijken hoe dat zich ontwikkelt. Ja, maar ik zei van, nou ja, Buis blesseert. We zullen eventjes zien hoe het gaat, de laatste wedstrijd van de winterstop. Hij heeft nou besluit genomen om in principe geen verdediger meer om te loeken. Zoals het nu lijkt doen we dat niet. We gaan op trainingskamp morgen, zaterdag. Er gaan ook wat jeugdspelers mee. Die gaan ook kijken hoe die zich staande houden bij de eerste elftal. En daarna kijken we wel, als we terugkomen uit Spanje, kijken we hoe we verder gaan doen. Ja, oké. Onvallen nog wel, er worden zelfs al wat namen neemt. Hij hem al contact met Ruben Schaken? Niet met hem, maar er zijn wel contacten met Feyenoord geweest om te kijken wat de voorwaarden zijn om hem eventueel te kunnen huren voor een half jaar. Nou goed, dat loopt. We kijken of wij dat wenselijk vinden en of de trainers dat ook vinden. En dan uiteindelijk nemen we wel een beslissing. Ja, je houdt het over huren. Huren is dan een optie. Het is net een optie om hem over te nemen. Of misschien wel hier maar een optie tot Cape. Hij loopt uit zijn contract, dus het is de laatste 6 maanden van zijn contract. Lucas Bijker wordt ik wel neemt. Volg je hem die? Nou, die komt ook uit het geruchtencircuit, daar reageren we niet op verder. Dus we volgen heel veel mensen uit de Eredivisie en op naam gaan we verder niet in.